Een feestelijk moment vretemoen. De nieuwe appartementen van het Lichtpunt in Kolmersweg waren officieel openen. De WEN-units binnen bouwd naar het Jeddere opvangcentrum in 2017 verlengen door een volle broen. Wij zijn al rustig blij, vooral ik voor uw vrijwilligers die dit mogelijk maken voor u altijd. Want wij hebben natuurlijk wel geld van de verzekering gekregen, maar dan moest ik een hele grote eigen geld naar bij. Ik omdat we natuurlijk een oud gebouw gebouwd hebben uit de vroegere boerderij. Het is nou echt 20 volledig zelfstandige appartementen. Er ziet wel een tjuste randje onder de feestelijke opening. Zo wie Michiel Talsma van de daklezeropvang van het Lichtpunt er net bij. Talsma is het absoluut net eens met de nieuwe namen voor de appartementen. Wij vinden de namen helemaal net passen bij wat wij vaststellen. Als je zegt naar uw meisjes, die komen je vaak in crisis, in ingewikkelde toestanden. En uiteindelijk is de bedoeling dat ze vanuit de boerderij, waarna bijvoorbeeld de nieuwe appartementen gaan, om een volgende stap te maken in de terugkeer in de mierskip. En daar past ik net namen bij, want jou en ik wonen ik in gewoon huis zonder naam en bordjes op een gevel. Maar en altijd zo was weer in waar de bewoners en de cliënten hier om een advies vragen wonen en dan gaan ze er wat van vinden kennen. Dat wordt nou gewoon scanciëren. De twaspjaal tussen de verskate besturen speelt al langer. Interim-directeur Talsma wie ongesteld om die te verhelpen. Maar met de namenjouwing van de nieuwe appartementen is er een nieuw punt van discussie ontstaan. Wij vinden het ook rustig jammer, vooral naar uw vrijwilligers daar, die zich altijd inzetten, die ik een project voor de opvang doen. En ja, dan krijg je natuurlijk nog wel even een knauw. Fries Kamerlid Harry van der Molen meldde hem naar aanleiding van de discussie ook aan. Michiel Talsma liet het er net bij zitten. Als de namenbordjes net voorthellen worden, stapt er naar de rechter. Dan geven we een juridische procedure en dan eisen we oren stappen. En dat kan ik wel zo met dwangsom, maar zoveel wil ik niet gaan.